Volgens mij, hè, Giacomo, had je een betere Bijbel kunnen nemen. Dit is pas bespottelijk. De biblio, hij was er niet meer in die bibliotheca, hè. Dit is er in het kookboek voor die beste Italiaanse keuken. Is er eigenlijk ook in de biblio. Wat komen jullie hier nou weer doen? Wat in hemelsnaam zoeken jullie hier toch? Is er goed gevonden van die Madonna, hè? Ik bedoel die Gemelse naam, hè? Hij ziet, die vermommings, hij werkt. Nou, dat komt zo, hè, wij als geestelijke dan. Wij hoorden dat hij binnenkort een dooie zou vallen, dus wij dachten, kom, we geven dat serpent een laatste sacrament. Zeg, wat bedoel jij ermee? Er gaat hier binnenkort een dooie vallen. Is het trieste, hè? Maar mio erbivardige collegio heeft er gelijk hier. Jij moet ons nu zeggen, waar is het geld? Want anders... Maar waar is de mio weg? Waar is de mio weg? Och, wat heeft de beer? Ja, dat is er niet, hè? Ik kan niet te hebben, mio weg. Ik ben weer dat splenissimo. Is een goed idee. Duivels! Jullie zijn de duivels! Duivels met de dood in de ogen en bloed aan de handen. Zeg, wie mag jij dan wat zijn nou, Rex? Je moet hem direct hierop bewijzen dat die er nog nooit hebben gedood, hè? Het bozoog! Allebei hebben jullie het bozoog. Dat is zo zwak genoeg, hè, omaatje. Ach, Jan, die is vast ontsnapt van de gekafdeling. Laat mij maar even. Zeg, omaatje, heb jij je pulletjes vergeten in te nemen? Geef die door. Wij zullen nog goed voor je zorgen. Zo, en jij bewusteloos. Oh, lieve tante Door, lieve tante Door. Tante Door? Ik heb jou en tante Ben al zoveel verdriet gedaan en ook dit. Ach, en wat zijn jullie? Charles de Boer en Wanda, in een rotzakken. Hoor je wat ik hoor, Giacomo? Zij weten weer onze naam. En als zij onze naam weer weet... Ja, dan zij weten ook, waar is het die geld? Wat heb ik je gezegd? Dat stuk ongelukkig is haar geheugen in. Zij willen naturissimo houden naar die geld voor haarzelf, hè? Maar en hoe ze gaat ons vertellen, waar is er die geld? Ik weet het echt niet. Zij gaat ons vertellen, waar is er die geld? Wat gebeurt hier toch allemaal? Zit ik even rustig een tussendoortje te verhouden en dan hoor ik ineens... Als je op jou? Ja, alles goed.